In de periode 4 tot 8 oktober bracht president Chandrika Prasad Santokhi een officieel bezoek aan de Dominicaanse Republiek. Dit is de eerste keer dat een president van Suriname een officieel bezoek brengt aan dit land. Ik was deel van de presidentiële delegatie als persvoorlichter. Ik was verantwoordelijk voor het vastleggen en de berichtgeving vanuit de Dominicaanse Republiek. Wat ook heel bijzonder was, is dat een zakendelegatie meereisde naast de presidentiële delegatie. We zijn omgekomen met een delegatie van de private sector. Dat wil zeggen, ook met de private sector zijn er samenwerkingsafspraken gemaakt, dat er concrete zaken zijn besproken, de zaken die hebben gevraagd zich op te geven. Zo is een bedrijf meegekomen dat meer water gaat exporteren richting de Dominicaanse Republiek. Zo zijn er mensen hier gekomen die meer hout gaan leveren richting de Dominicaanse Republiek. Zo zijn er personen meegekomen die voedsel gaan importeren in de Dominicaanse Republiek. Zo zijn er mensen hier gekomen die gezien hebben hoe businessmensen met privékapitaal een hele airport kunnen opzetten. En we hebben een airport nodig in Nikeri. Ook zij zijn komen kijken. Dus kortom, het heeft een win-win voordeel. Het is ook ondersteunend naar het regeerbeleid. Maar tegelijkertijd dat we met die samenwerking meer werkgelegenheid in Suriname gaan creëren. En met die meer werkgelegenheid het volk ook mee zal profiteren. En met de handelsactiviteiten en de investeringsactiviteiten wij als land ook meer inkomsten gaan genereren wat we nodig hebben. Voor de economische groei. Het hele land gaat profiteren. En hier hebben we gezien hoe dat gaat. Modern. Met hele hoge moderne technologie. Wat heeft deze trip voor ons eigenlijk gemaakt? Het is eigenlijk de overheid heeft voor ons de deur opengezet om te zeggen: hey, we komen meteen. Ik kan meteen vertellen over de business-to-business meetings die we daar hebben gehad. Dat die meteen hebben geleid dat ons netwerk enorm hebben vergroot. Ik kan u meegeven dat het totaal onmogelijk is om op je eigen houtje zo'n business trip te organiseren. Om zoveel mensen tegelijk te spreken op de verschillende momenten. We hebben met de overheid gesproken. We hebben met verschillende vertegenwoordigers ook op daar treedniveau gesproken. We hebben een aantal visits gedaan. We zijn op de haven geweest. We zijn daar in contact gekomen met nieuwe distributeurs die we voorheen niet kennen, die zijn via de business-to-business relatie aan ons aanbevolen. We hebben daar gesprekken met ze gevoerd. Het blijkt dat de markt gigantisch groot is. Om je idee te geven, in de Dominicaanse Republiek wonen er 12 miljoen mensen. Er is daar een markt die 20 keer groter is dan Suriname. Dus ons exportpotentieel is enorm. Waar zit de challenge nog in? Ja, we kopen daar grondstoffen, die komen hier binnen 10 dagen. Maar terug duurt het veel langer. Dus daar gaat dan zeg maar op overheidsniveau, in ieder geval de trade relations afdeling die hiermee bezig gaat zijn, gaat proberen vaart vanuit Suriname ook te versnellen die kant uit. Zodat er ook andere bedrijven in Suriname, want ik weet zeker dat er voor zoveel andere bedrijven ook opportunities zijn. Ik moet daarbij ook meteen aangeven dat ik heb nooit eerder met zo'n business delegatie ben ik nooit mee geweest met de overheid. We hebben alles zelf betaald, maar ik was zeer impressed van het onthaal die we daar hebben gehad op presidentieel niveau zijn we daar ontvangen, ook op het paleis. Mensen waren zeer geïnteresseerd in Suriname. Volgens mij was het ook de eerste keer dat ze zo'n business delegatie hebben ontvangen van any country hier in de regio. Wij kopen nu over de hele wereld in Europa, maar ook veel in China. Wat we hebben ontdekt is in ons eigen achterland, zeg maar Dominicaanse Republiek, kunnen we heel wat van onze grondstoffen veel goedkoper kopen. Het voordeel is nog, ze zitten dichterbij, we hoeven niet 2 maanden te wachten. Ze zitten binnen 10 dagen, hebben we het in Suriname. Zo daar zitten de grote zeg maar, voordelen in. Dat wil zeggen, onze grondstofkosten kunnen omlaag. Onze prijs kan competitief zijn. We kunnen ons product voor een grotere markt aanbieden. Niet alleen in Domrep, maar ook in andere Caribische eilanden. Wat je doet, je gaat met je bedrijfsportfolio. Je geeft het aan een persoon daar. En de member of that delegation actually says to you, this is what I was told. It is my job to make sure that I find you the right company and the right people to do business with. You will not leave here without that. En ik kan niet jakken. Het is gebeurd.
to see that my other business owners, the delegation that came from Suriname, geweldig. As you got benna in a group, the gewik that you bring is anders. It is echt anders. It's not that Ekwad as a Saka person that you have the overhead nodig, of the government nodig, to do business. But when you come that way, it opens doors in a different way. It really does. You see, actually, and you hear the vision of an entire country. We were not that as competitie. We were that met eenheid. So long as Suriname create a better toekomst, that's what we want. And I think the Dominican Republic now wants to see our house, how we live, what we do. Ik hoop ook dat CITA wat meer publiciteit hieraan gaat geven, zodat ondernemers zich gaan aanmelden. Want ik heb begrepen, er komen nog meer business trips. En ik zou zeker andere ondernemers adviseren om daar gebruik van te maken. How many people can say that? I went on a business trip and I came back with hope. Because people believe in us, we believe in ourselves, we are strong enough. And we need to open our doors. Dit officieel bezoek heeft ongetwijfeld veel deuren geopend voor de samenwerking tussen Suriname en de Dominicaanse Republiek.